Is dit alweer? Er wie ik wel spul en dat werd of in een caravan uitpraat of de boeten het maalgang en dan wie een Piet van ik nog wel eens van maar met alles praten en dat soort dingen. En als ik wel een punt had van ja, Piet van is inderdaad toch omdat ja, de tag gebeurde, dan zei het alweer degene die zei van dit maar even uitpraten worden. Ja, dan lag ik voor ze bed en dan kwamen ze weer nog meer bed. Dan zeiden ze van dan moet men weer eerst komen want daar moesten we wat praten. Daar moesten we ruzies uit. Nou, daar ben ik altijd voor. Dus ja, maar heel niks. Heb je scoren? Ja, en in de scoren, ja. Praten van die jongens die zitten in het landbouwgoed. Ja, jongens, dat er zien mijn trekker ongeluk of weet ik veel wat. Dat soort dingen heb je net al wel. Ja, de dregen dingen, zo is van jongens, dat komt op tafel. Maar ik vind jongens, gaan we met z'n wat voor feesten hebben dan hebben we geen beginnen. Nou, voor sommige dingen, het wie in een caravan altijd wel zo van dat het gevaarlijk is dat je nou wat skarrel in, dat je die naar maaien naar de caravan. Want er zien jongens, dus nu nog wat kapers op de kust op die leeftijd. Nou, we begint wel eens hoe de beachparty bijvoorbeeld met 60 man in een staakerven. De meeste mensen passen er net zoveel mensen in, maar dat buis plakt het wel. Gewoon een plakmaatje en een band scoren. Vanuit daar, als je zo'n vriendengroep had, keek weer oordenkt, we komen een weekend in Centerparks, we hebben wel feesten georganiseerd, ja, tentfeesten hadden we georganiseerd in de Kate. En Christmas party en al je feestjes, ja, dat betekent je dan. En dat doe je als groep zijnde in zijn Kate. Je bent nooit achter, dat ding zei ik om. Goh, die van Boppen de meeste uur. Ja. Zo wie ik was, ja, vooral jongens, dus je weet wel, jonge mensen, ze moeten ook wel eens in het heel eten of zo wat hebben. Dan zouden wij dat kwam thuis ook wel dwalen wat, maar dat hoorde net, nou dan wisten ze dat ik. Nachts omvliegen hier op Brommers op eten en op Team. En hier op het Diekom skeuren en Rob en razen. En nee, dat wien we gauw klaar. Dat wie ik afspraak, dat mocht net. Maar het hier al is dag weer. En dan wien ze hier de hele dag, want ik kan bed zitten. En dan stond je wel zegt, je kan bed busten op een rijtje bewezen spreken. Nou, en dan kwam er weer met mijn appelflap, met mijn oliebal. En die bracht je koffie en die bracht dit. En nou, dan weer in je oren en dan hier ik wel een hele goede pannen macaroni klaar staan. Die jongens onderling in Wollerspel, dat ze zijn nou eens die avond al van we sluiten de tent dat er gewoon net uit wonen. Dus dan moesten ze wel eens even hardhandig eruit halen worden. Maar de week was een time-out. Ja, nou, was even 2 weken een time-out. Ja, dan zijn er nooit. En dan zijn we nou de eerste 2 weken, of de eerste maanden best je net welkom. Nee. Dat bleef spreken voort. Ja. Want toen kon je net handhaven. Nou, en dan was ik wat vernield en dan moest het maken worden. Nou, kon het maken worden, nou, dan heeft ook wel eens iemand van huis halen. Dan zei ze van, doe eens maar even met mij een hele dag aan het werk. Of maar een auto tot Langenvleen, nee, dan wie het woest. Dan wie het direct gebeurd. Dat bij zo'n in de boel, als er overlast is, dan moet je met zeggen, dan is het gebeurd. Of dan kan er wat gebeuren. Maar geen overlast met de buren. Dat woonden wij ook net. Mooi dat die jeugd zo'n mooi plakje had. Maar dat had ze al hier net. En ja, we hadden zelf ook nog wel van profiteerd. Vaak even in de caravan zitten dat er een vergaderingje wie of mijn ouders doen.